Barkie procent su Europa season. Je weet hoe het is met de afstanden hier als je eenmaal in Europa bent of zijn in Nederland. Soms is het makkelijk om de trein te pakken of een auto te pakken en naar iemand toe te gaan. Maar de technologie helpt ons een handje hierbij. Zodat we vanuit de woonkamer dit leuk gesprek mogen voeren. Ik ben Olu. En aan de andere kant hebben we Ameo Jokil en Irene Seder. Allemaal betrokken geweest bij dat grote filmproject bij iRide 5. Akiki, het meisje van Moiwana. Zoveel jaren geleden hoor. Die vrouwen wonen niet meer in Suriname, ze wonen nu in Nederland. Als ik niet kom naar Nederland, zie ik ze niet. En dan nog hoor ben ik hier, maar snap ik het, de verre afstanden. Welkom dames. Dankjewel. Dankjewel. Ja, Ameel, hoe ver zit jij? Ik zit in Helmond. Mijn kunst is Heel ver. richting... Is niet hier. Eindhoven. Ja, richting Ri- ri- Eindhoven. Richting Eindhoven is een dorp. Niet Ja, zeg dat het helemaal. een dorp is. Oh. Het is een dorp, we hebben treinstations hoor. Oh. Oh, jullie hebben ontwikkeling daar. Zeker. Ja, ik begreep het. Irene, waar ben jij? Ik zit in Utrecht. Precies in Utrecht. het midden van het land, ja. Ja, Midden-Holland. Ja, daar kan ik makkelijker komen eigenlijk. Precies. Ja. Als ik niet genoeg aardappelen in mijn mond heb, kom ik niet waar Ameo is. Goed, ik heb geen aardappelen hoor. Oh, We hebben geen aardappelen. oh geen No. We aardappelen. hebben geen aardappelen. No. Nee. Oh. Nee, ik begreep het. Nee, ik Ja, die zit in voor kan Rotterdam. happen. Ja, alafasi. Ja, je roots, alafasi, neem je overal mee. Zo is dat. Zeker. Akiki, het meisje van Moiwana, hebben we gespeeld. Mike Reder was de regisseur en zoveel andere leuke mensen waren erbij betrokken. Maar dat verhaal draaide rond die mevrouw die we nu hebben in dit gesprek. Ameo in het rood. Irene is de andere mooie mevrouw in dit gesprek. En ga maar na. Ameo is niet meer in Suriname, ze is in Nederland. Hey, zoveel is er gebeurd in die tussentijd. Waar moet ik dit gesprek beginnen? Waar je wil. Ja. Waar Ja. ik wil, hè? Ja. Hoe Oké, kan laten we mooi wana teruggaan. ook toe? Ik weet niet waar Oké, je wil beginnen. mooi wana, abon, dat we go te na mooi wana, want daar is het verhaal begonnen. Ja, Oké? zeker. Ja. Oké, voer de mensen terug, degene die film niet gezien hadden. Ze hebben het nog niet gezien, maar ze willen weten waar die film over gaat. Want na Sanato Hardengo, Luko Akino, alsnog die kino is op YouTube. Een prachtige kino. Niet zomaar gemaakt. Er is een inspiratie daarachter. Ja. Goito Lisisa. Dus, Oluso Talmim Taki, ik ben heel slecht in Taki Sranantongo. Plus van Alle- alles ook kans. Taking Juka, praat wat je wil. Iedereen luistert. Oké. Zo, goedemiddag. Ik heb hier Kabamina Amee Jokel. Akiki, het meisje van Moiwana. Meetje nende anga trots. Omdat hij, isabi mina go kenye in potina buku, potina ID kaitamar. Akiki na waning die vorm mi identiteit. Na waning die sai wang saad en ato wan bun fruktu. En mi geboren na Swampo Konde, na Tapanaoni. En Ufreusi gota na mooi wana, ik weet niet in welk jaartal, maar Utana PT a Binnenlandse Oorlog. En door a Binnenlandse Oorlog, Ulong, feti ukona foto. En in je film, mi soitaki, mi sabitaki olansi. En inderdaad, mi begin skoon a 6 jaar. En tjanga no mi gebruiken vooral dat. Wins je zo de cursus meer volk, wins je zo de opleiding meer doe, even meer maken een verslag. Mio chai akiki namo kwaini, omdat de musabi, voor zij de meke mi een bepaalde ideologie, zij de meke mi een bepaalde visie. Dus akiki, aboskoppen voor akiki na 1. Wan Binnenlandse oorlog kon, maar accent na taki, akiki, het meisje van Moiwana, abe wan meisje,
Jabe sabita ki olansi, aguasico en inderdaad, de bedegi miasko, want mi de achterlijk, sama beventaki mi grum, en sama beventaki mi sabita ki olansi, dus da mi soitaki mi mang. Mi soitaki mi mang, dus nya film de, ye shi akiki amoy wana, akiki lonkwa foto a iguasico, en tide lukwa akiki sido ja zo, en het is geen fabel. Het is gewoon een waar gebeurd verhaal. Ja. En een vrouw die jij in ja live, ja, die benadert me met Chinese moet erbij. Omdat die, ik weet niet, in 2001, mi even mijn been boem, mi meke kennis aan een vrouw, ja, zo bij ook samen naar Berea school. Bij de Moritz. kleuterlijster. En we hadden een fijne tijd. En vanaf 2001 hebben we een klik. En ze is als een moeder voor mij. Ja, ze is als een moeder voor mij. Dus ze was vorige week hier met nee, even olo, bel met jou, kom, we want now going your life. Mianga, going your life. Dus daarom zijn we hier. Ja, daarom zijn we hier. En door genade, mi etahola nono. En het is een akiki leef. En temitaki leef, anotaki mi shade wang. Maar akiki in totaliteit. Een meisje die hebben de noti. To wansani. Sabita? Entende? Ay, takyo lansi. No, ik dacht je lunch, hij is kiwi. Olo, het leven is zo geweldig. Wanneer ik terugkijk, dan is je taki jong. Ja, ben maar doen sani dat iemand doet no. Dat is ontwikkeling. Iets wat je niet kon. En vandaag de dag, dat zie je van, hé, ik kan het. En ik doe het goed. Dat is ontwikkeling. Ja, en dat is diploma na. Zij no ben man doen, dat idee doen. Dat is mooi om te zien. Irene, toen aan Ja. jou gevraagd werd om ook een rol te spelen in die film, heb je niet Ja. geaarzeld? Ik heb niet geaarzeld, maar ik had één ding. Eén ding was een dingetje. Ik kon geen Okaans praten, want mina pama kasama. Dus ik dacht bij mezelf, dan gaat het niet matchen, eigenlijk. Weet je? Dus dan ben ik taki sana van me pina taki een ducatje zo nee. Maar ja, ik kan het niet. Dus ik heb het gewoon in mijn eigen taal gedaan. Wel, dan ga ik je vertellen over mij. Mijn moeder is een stadskriolse vrouw, voor wie het niet weet. Ja, ik weet het. Snap je? Maar die Ja. spirit die aanwezig was toch, wanneer ibiotakin juka, die spirit Ja. die aanwezig was op de set, geloof me, Ja. meesterlijk. Achteraf keek ik ook zo naar mezelf. Ik dacht, sprak ik daar, was ik dat? We zijn allemaal opgegaan in wat we deden. Ja, precies. Omdat het een sterk verhaal is. Ja. Een waar gebeurd verhaal. Ja. Weet je? Ja. En geweldig, man. Ja. Echt geweldig, geweldig. En hoe doen jullie het hier nu? In het onderwijs, niet zo makkelijk is niet. Suriname, daar is ons systeem toch een beetje anders. Om het te komen maken als een niet-Nederlandse vrouw, daarmee bedoel ik met een ander tintje. Ja, dus dat. Je moet Het is, kunnen, hoor. ja, het is niet makkelijk geweest, want ja, bijvoorbeeld als je in een dorp gaat lesgeven, dan heb je daar alleen wit, snap je? En ik ga een klein voorbeeldje geven. Ging ik naar een school in Roelevarensveen. Dat is een hele witte dorp. En jij bent bruin natuurlijk, snap je? Kwam ik op die school en dan was ik bij de kleuters, want ik moest invallen. Isabi teko, ja, dat is beter als je een tijdje gaat invallen, zodat je erin kan komen, snap je? Nee, migo. Ik moest wel invallen voor een tijdje. Iets van 3 maanden zo. En die mevrouw ging met zwangerschapsverlof. En ik ging die ochtend en een jongen keek naar me zo. Allemaal ze kwamen stuk voor stuk naar school, één voor één. En die jongen keek naar me en zei van, jij hebt de kleur van poep. Huh? Ik heb gezegd, ja, zo erg. Ik zeg, ja, klopt. Amelie, Tolly? Ja, que es añete. Die jongen heeft gezegd, hè? Poepkleur. En jij bent onze juf. Ik zeg, ja, ik kom invallen. Ik ben jullie juf. Ja, nou,
Ik zeg maar, kom even, ik ga je vertellen. Hm. Ik heb de kleur van poep. En dat is welke kleur? Hij zegt bruin. Ik zeg mooi. Dat heb je goed gezien. Maar als je poep gezond is, dan is hij bruin. Als hij niet gezond is, dan is hij groen. Hm. Dan is hij rood. Dan is hij oranje. Het kan zelfs paars zijn. Welke kleur zou je willen dat je poep is? Adenki, check je nou. Ik wil een bruine poep. Ik zeg oké. Dus mijn bruine kleur, dat is gezond. Toen begon hij losjes te worden. Hij begon losjes te worden. En er kwam al een andere. Hij zei van, waarom ben jij zo bruin? Check boy tegen me. Ik zal het uitleggen. Check nou, ik zal het uitleggen. Hij legt boy uit, ja, voor poep dit en zo. Dus de bruine kleur, dat is wel goed hoor. Is wel goed. En soms jij go naar alle de chinsa kon de pot de tas. Dat je go naar alle de chin. Hij actie tak, welke kleur is je poep? Ja, maar waarom wil je weten? Ja, ik wil weten of je poep gezond is. De me kwam heel sunny. Een heel ding. Dus zo heb ik het. Zo ben ik er vanaf gekomen. Echt. Dus Goddelijke wijsheid. vanaf die dag was hij gewoon normaal. Iedereen was gewoon normaal. Want hij heeft ze allemaal geïnstrueerd. Zegt, bruine poep is goed, bruine kleur. Zie het niet als een kleur die niet goed is. Het is een hele gezonde kleur. Ik was zo blij, Olu. Want ik zou niet weten hoe ik dit zou moeten oplossen. Maar had je zo het gevoel dat het is dat ze hebben leren discrimineren? Of dat ze echt niet eerder mensen met een bruine kleur gezien hadden? Nee, ze hebben geen mensen met een bruine kleur gezien. Dat is het. Hm. Het is niet dichtbij ze gekomen. Ze hebben het niet geleerd. Want, kijk, waarom ik dat zeg? Omdat mijn man die is overleden. Hij woonde ook in het dorp in Enkhuizen. En hij heeft ook nooit bruine mensen gezien toen hij klein was. Hij kwam niet in aanraking met bruine mensen, nooit. Dus het moment toen hij bruine mensen zag, toen hij ouder is geworden, toen werd hij gelijk, toen had hij zoiets van, ik hou van bruine mensen. Snap je? Ik hou van bruine mensen, dat is voor mij. Ik wil een bruine vrouw. Snap je? Ja, en dus toen was hij ongeveer 30 zo. Dan liep hij al met de gedachte, ik wil een bruine vrouw, ik wil een bruine vrouw. Weet je? Dus toen ik naar Nederland ben gekomen, eerste dag dat ik naar school ging hier zo, dat ik op een school aangenomen was in Amsterdam. Toen kwam ik hem tegen en hij had iets van Marktplaats gekocht. En hij is het daar gaan ophalen. Maar ik kwam uit school en ik zag hem daar zo kijken. En hij vroeg me zeg van, waar is zo'n straat? Ik zeg nou, dit is de eerste dag van mij in Amsterdam. Je moet me niks vragen. Ik weet het niet. En toen zei hij van, weet je, ga gewoon op de man af. Ik vind je heel mooi. Ik vind je een hele mooie vrouw. Ja. Ik vraag je telefoonnummer. Sorry, maar ik ben gewoon Friet Pangi. Dus zodoende zijn we in contact gekomen. Hij was zo blij. En ik weet zeker dat hij heel blij dood is gegaan. Want die wens van hem die in vervulling moest komen, die is wel gekomen. Hij is overleden met een bruine vrouw aan zijn zij. Ja. Snap je? Ameo, ja, ik snap het, ja. Ameo, wat heb jij ervaren op school? Heel Ja, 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 ik snap je? weet niet waar ik moet beginnen. Maar, Olu, nalafo. Echt, Niet normaal. De gekste dingen. Isabi, mi de wansama, mi lobby mi natuurlijk haar. En ik kwam op een school en een leerling zei van, waarom is je haar zo raar? Ik dacht dat ik voel maar, nee, ik dacht, voel het even. Dus die afia wie toch? Ik dacht, het is zo raar. Ik dacht, ja, omdat ik iemand anders ben. Ik dacht, ik kan jou haar raar vinden en jij vindt mij haar raar. Verschil mag er zijn. En Ja. meestal negeer ik dat.
Ik negeer dat. Ja. Maar wansani mi meke me ja zo pe, het heeft me wel geraakt. Ik kwam op een school ook invallen. Op verschillende scholen daar ik kom dan. Want je lukt me langa. Ik kwam je broodtrommel, dus een broodbakje. Ataki, mevrouw, ik ga hier in plassen, dan moet je het gaan weggooien. Precies zo. Ik ga hier in plassen, dan moet je het gaan weggooien. Dus zo, echt zo sarcastisch toch? Mitaki, hoe bedoel je dat? Ja, je bent toch een neger? Wow. Mitaki, pardon? Direct mi potje pardon. Direct mitaki, je gaat nu eruit. En op een gegeven moment, het was zo erg dat je in de pauze gewoon werd getreiterd. De Lukuyu en de make opmerking en zo. Het was heftig. En ik kwam pas hier, ik wist niet hoe ik ermee moest omgaan. Moeilijk. En weet je, Olo, je mag zo goed zijn. Je Ja. mag je werk zo goed doen. Maar als je niet gelovig bent, het kan, maar ik praat vanuit mijn geloof. Ik moet elke dag bidden voor mijn werk. Om een dag door te brengen op school. Omdat je moet bidden dat je niet in de clinch komt met ouders. Je moet bidden dat een collega niet tegen jou is. En je moet bidden dat kinderen, leerlingen niet tegen je opstaan. Als kinderen tegen je opstaan op een school en ouders hebben moeite, dank je wel. Dat pas je niet binnen het team, dat hoor je niet daar thuis. Ja. Maar kinderen worden niet zo geboren. Is het niet wat ze meekrijgen in de opvoeding? Ja, sommigen krijgen wel mee. Ja, sommigen krijgen het wel mee. Ja, zeker. Dat denk ik. Ja, ja, denk ik. want als een kind voor je schreeuwt, je bent een slaaf, dan weet je hoe ver het is. Ja, dat komt van een kind zelf. Ja. Ja. Hey. Ouders zouden toch beter moeten weten en hun kinderen moeten leren thuis dat je mensen hebt met different skin tones. Ja. Verschillende huidskleuren. Ja. Dat ze moeten leren omgaan met alle mensen. Want je kan ze tegenkomen. We leven niet meer in de tijd van jaren 1400. Begrijp je? Ja. Klopt. Het is moeilijk. En die shame dat jij niet juka. Isabi sai pasatu. Kouta kimyanga ye woko to. Boy we lafu we dingi we woko. Attende i denki taki ai. Ame yo lobby fam ye woko. Pam. Ye jombo pia probleme como to. Na ye taki anaido woko bum. Noiti one day ya si bi weki ya denka sande one day. Ja. Ja. Meer tijgi. Maar zou abi wel. Den sama sam sabi sanjaya onderwijsja. Zou abi gemeen. Ulobia woko. Ulobia woko. En unai tau sutaki we verzuim gewoon. We woko nga passie omdat die. Ukaifu do woko. En meer tijgi altijd taki. Nawan sama. No man teke. Mi dream voor me. En hij bestaat. Mine gija kans dati. Meer tegen den taki, ik kom van ergens. En ik heb een bepaalde bepaalde wegen heb ik gestippeld en niemand kan mijn wegen belemmeren. Niemand. Dus ik kan tongen alles aan Saiwani. Ja, I heb zo lezen zo'n man en dan kan de samazam sabi saja onderwijs me bel of me bel Irene, we taki of kan de een situatie nou ook dat we acties heeft taki, hoe kunnen we het best hierop reageren? Maar elke dag is een uitdaging. Ja. Maar de school Jabi maatschappelijk werkster. Desante na ook. Ja toch? Maatschappelijk werkster voor begeleiding docent toch? Dit kon Jabi maatschappelijk werkster. No? En ook kan toch? Jawel. Ze hebben wel. Er is wel.
Maar als die maatschappelijk werk zelf tegen een zwarte persoon is, dan kan je liever niet gaan. Nee, toch? Jawel, Oeh. gewoon. Dat zijn toch volwassenen die onderwijzen. En als je volwassen genoeg bent en onderwijst, dan weet je toch, dat heb je toch zelf een bepaalde denkwijze. Ben je toch ontwikkeld? Ben je toch... Ja, nou, Mhm. ik heb gezien dat niet iedereen gescreend hier is hoor. Want Het er is zitten raar. een Het is, heleboel gekken ook in het onderwijs, hè? ja. Een heleboel gekke Mhm. mensen zitten in het onderwijs. Het is niet echt Ja, goed geschreven. nee. Maar, En maar als nu, het is toch de leiding van een school die je aanneemt, of het onderwijs, het ministerie, of ik weet niet hoe het hier zit. Klopt. Mhm. Kom niet Het uit is mijn woorden, ik ja, snap dit niet. weet je, leerkrachten tekort. Ze pakken gewoon iedereen, maakt niet uit. maar je bent gewoon een nummer. Je bent, Mhm. Loeko, ik heb wel op scholen gewerkt waar ik me thuis voelde. Daar niet van. Ik voelde me thuis. Ouders zijn tevreden. Maar op een of andere manier. Ja, op een of andere manier. Weet je, ik praat vrij over mijn werk. Met mijn kinderen thuis. Olu, je moet het doen omdat ze later ook in de maatschappij terechtkomen. Ze gaan ergens werken en ze moeten assertief zijn. Ze moeten opkomen voor zichzelf. Ze moeten niet overheen laten lopen. Je moet ze bewust maken van de realiteit. Je tegen dit dat je one day you kan gaan woken en je kijkt zo. Want dat doe ik soms ook. Mhm, Het is geen, het mhm. is, ano agier story met tegen je ja. Echt hè. Ano agier story met tegen je. Te was maar actie me voor ook naar Nederland. Mitaki ma kon. Maar je bereid voor dat je one day you kan kijken. If you do een Mhm. studie te olo, je zet je in je dwinte. Als Sandy, safe Sandy, make de jongen was maar shido, je kan make a sem. Atawa ik isha 8 olo, ik isha 6. Assess. Anders Zo aan gaat dit taki, vraag je naar A en B. Zo. Mhm. Maar de Maar wokwang akisi. yo ofende wan san namo. Yo ofende wan san namo, maar koloko, ano ala sama deso. Fawe taki ya to na iba spreek sama. Wan mileni taki, peye nyang, inom taki negatief voeding. Maar Mhm. ai guau siki soms. Mhm. Maar ik weet dat ik de fijnste collega ben. Ja, De ai guau gezelligste, siki. de leukste. Ja. Nee, En tawai lobby faude de pisi yang matawa japeto. Teye konda. precies. Mhm. Dus maar ik wou zieken maar, unai gaba. God Mhm. ons. Mhm. Als jullie in Rotterdam of Amsterdam les gaven, Was het anders? was het anders geweest, denk ik. Het hoeft Ja. niet. Het hoeft niet. Het kan, Nou, maar het hoeft niet. Na askope ook. Maar Mhm. mi kan tijgi stiekem olu, a verschil, mi woken was kwa sana, pe mi be ervaar drukte. mhm. Mi woken was Mhm. kwa sana, pe mi be ervaar drukte. En dan op chinso. Maar verschil voor ja, na omdat die wishi fa ye dwa woko de suku wansan sana to na sama bi ode tegen je gewoon. Mhm. Ja. Omdat kan je sama no magi. Maar Mhm. ja, Sophie, no lukubo, het zit zo ingeworteld in het systeem. En ja, santa ki bene ja ma move zo. Mhm. Ja ma move zo. Maar, ja zo, na, je moet je elke keer weer bewijzen, kota zo. In Nee, ik eigen heb een niveau bewijs van woko, je gegeven. bewijst je taki, je bent het waarde, terwijl, anom deso. Terwijl anom deso. Maar 2026. mm. Anno 2026 klopt. Ja. Nog steeds. Mm. Nog steeds. Ja. Helaas. Ja. Daarom je leert dat je voor mij wansani. Die zijn niet belangrijk te je woko ja. Of te je guasco. Je moet holen naar de regels. Naar de afspraken. Mhm. Je moet doen woko naar een lobby. En je moet doen woko boom. Te doe de die zijn de. Gadu muso je heb je een soort situatie kwijt. Mhm.
Maar situatie kom je bereid me pikin voor. Taki, je kan verwachten die jasko en te adoen voor of op je ook dit moet je doen. Zo moet je doen. Ja. Zo moet Because je jij doen. een minderheid. Jij een minderheid als ook Mhm. Mhm. Ja. Mhm. dan moet je je extra bewijzen. Ja, Mhm. ja. Mhm. Maar Want zijn de leerlingen ook divers? ja, ja, Of heb ja. je Zo. één type? Je hebt divers. Meestal, de meeste scholen zijn divers. Mhm. In die dorpen dan heb je, ja, zeg alleen maar Nederlandse witte kinderen die, weet je, Mhm. die op een boerderij wonen of weet ik veel. Weet je, dat Ja, soort type. Maar Mhm. hier zo bijvoorbeeld, dan heb je hebt mix, je hebt Marokkanen, je hebt dit, je hebt dat, je hebt alles zo een beetje. ja. Dus Mhm. dat is wel fijn. Krijgen Mhm. jullie te Mijn, maken dan met die wat zeg je? leerlingen? Krijgen jullie te maken met leerlingen uit, zeg maar, misschien niet het juiste woord, sorry hoor, minderheidsgroepen hier, die ook naar jullie toe komen en zeggen, juf, ik maak dit mee hoor en het is zwaar voor me. Terwijl de juf dat Ja, ook meemaakt. ja. Ja, ja, ja. Mhm. Dat Heb is ik ook er meegemaakt. klopt. Ik heb het recent meegemaakt bij een discussie bij de einde les. En met de dat de alles hier de moet wachten. Maar daarmee is wachten maar, awan ke mi wachten. Ja, ik heb tegen dat ik altijd aan bewijzen. Hm. Een meisje kan actie meer van maken, holy me. Met dat je natuurlijk. Mi baas zijn ja kabake, mi actie van kabake, ja, mi takim save me kasan ja meito. Ja, Another zielig one, hè. baby. Mhm. Mitaki niet hier op school. Je zei, we sabi Mhm. moet jij in contact. Mitaki niet hier Ja. op Mhm. school. Maar mitaki dit ondervind ik ook. Mitaki, jij bent niet Mhm. de enige. Mitaki, maar daar is je kracht. Ja. Ombuigen. Daar is je kracht. Laat zien dat je het kan. Laat zien dat je het Mhm. beter kan. Daar zit je kracht. Olu sasa me do. Door Mhm. genade no me gilasa hafo VWO. Mhm. Da, hoe de bezig aan een poëzie no. Olu me skifi, wan gedicht. We verzinnen wan sani. Dat me poti sana woord aini. Dus Mhm. no, mi tak, ik moet mijn minderwaardigheid, ik heb vast mijn chemie, ik moet het omzetten in mijn kracht. Mhm. Dus dan me, de tjaya gedicht waka, me leesja gedicht mooi, Oh. fa waka, ngala de sande me taki en zo. Dan je taki de luki wan ta fasi. Mhm. Mhm. Dus Mhm. a moment taki ko taki ne de luku nera you ne yo wan doen ke ding, daarna pay klaar. Mhm. Maar dat Mhm. doen bepaalde kinderen wel onbewust, omdat ze erbij willen horen. Mhm. En dat de no wan ja drukken mo dat de wan doen ke ding. Mi sabi sama bijvoorbeeld die na so prejo poti gata wi wan de wani is even sabi to. Mhm. Mi terwijl tem go Mhm. mevrouw hebt u haar knip. Mi taki ja hoor, de mode. Mhm. Mi zette mi go mi afro mi ne luku no wasma. Je bent het niet waardig om me te zeggen van je ziet er raar uit. Mi na lusu me lusu. Mi doe mi rokobung, na nga lobby, na nga passie, dat is belangrijk. Mi taki dit ben Mhm. ik. Dit is Akiki. Dan me Ja. vertelde mi verhaal. Alle klas pe mi go, me verteri den pe mi komot. Omdat dem sabi, sami san vorm mi identiteit. Betekent Mhm. dat mijn identiteit is niet mijn naam. Mijn naam is onderdeel van mijn identiteit. Mhm. Maar, maar we doen het supergoed in het onderwijs hier. Ik ben trots op jullie. We doen het Doen dat. supergoed. We zijn een van de beste. Wauw. En Ja. die En leerlingen ouders doen het kunnen ook dat goed? zeggen, leerlingen kunnen dat zeggen. If ilwa leerling ze nou bereikt nou, hoe kan hij reageren? We zijn er voor ze. Mhm. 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 En dat heeft ik, ja, voldoening. Voldoening. Mm. Belangrijk dat ouders hun leerlingen, hun kinderen, voorbereiden op welke docent er dan ook is. Doe je best gewoon. Luister Ja. naar die docent, leer. Mm. Ongeacht de huidskleur. Mhm. Want als je je leraar niet accepteert voor wie diegene is,
Hoe ga je je best doen? Hoe ga je aannemen wat ik je leer als je niet houdt van mijn huidskleur? Of Klopt. je weet er niet mee om te gaan. Je kan me niet uitstaan. Ja. Maar is dat dat je in het begin toch? Soms pikken bij weiger dat je een keer bakken met Lily de Wansan. En Ja. ze mochten weigeren. De bij weiger voor accepteert dat je bom. Dat is wat je doet. De go zoeken a chat GPT. De go zoeken toets. Je kies je onvoldoende. Te one day. Neem je actie dat je. Denk je dat je mij verschut gaat zetten voor de klas? Middag, je kan één ding doen als je het zo goed kan. Ga bij de directeur vraag vrijstellen voor dit vak. Dan hoef je het niet meer te volgen. Vanaf het DD, nooit meer. Nooit meer aan het doen. Omdat jij berekent dat je sama je voor koleli mi wansani en zo. Maar het is af van me waka, dus me waka confident. Dus te me gwas koto. Mi dolokem ta sevi wi nyoma akiki. Dus te me waka mi wande shitaki ik kan het. Ano Dat taki we mi niet moeder, maar mi wan soiden taki ik kan het. Ik kan het, ik doe niet onder, ik kan het. En bijvoorbeeld, Ik was even weg. ja, bijvoorbeeld, once maar doen aan mij toe, een collega of zo, me denk erover na, me reageer direct, dan me zenden een mail of me zenden een bericht, dat je zo. Maar voorzien me bij je durf. Maar, maar nou, de me lukt aan vast. Maar, ja, dat is, maar, Sana ChatGPT tolidi begi baka, want Irene was ook even weg. na Ja. de go zoeken informatie. Is de een collega Ja. voor mij, hoe bij sectie vergadering, ja, bij verteren dat ik wel leerling, kon dat ik zei de me dat ik ja veel fout. Ja, dat ik omdat je fout, ja, dat ik ja maar chat tegen dat ik wat ik dat is je probleem. Als ik je vertrouwt chat, dat je moet in de klas opletten. Dus de reactie chat, maar ze no sabi, chat nou geef a didactiek bijvoorbeeld, even een vraag de natoets taki, waarom is deze zin fout? Ja. Chat no sabi zo te zeggen, joh, kies je na toets. Dus niet wetende, dus gaan oefenen met chat, de actiechat om te oefenen, maar op de toets, dan met actie bijvoorbeeld taki, waarom is er hier sprake van foutieve inversie of hoe pleonasme bijvoorbeeld? Dat je chat no maar je piu. Dus dat. Dat na risico, dat je de ook slecht. Dat zouden we ook overrekenen naar je leggen sambo uit. Ja. Ja, ja. Dus, maar Isabi begint toch, tijdens je pas, dan hebben ze een houding of zo, maar no. Misschien dat je de kon los en de kon realiseren dat je nou, wat je voor haar kies afro je tegen je, wat boezen je tegen je. Ja, bedoel ik. Irene, hoe ga jij om met ChatGPT-leerlingen? Nou, die heb ik niet zoveel hoor. Oh. Nee, die heb ik gelukkig niet zoveel. Dus dat gaat goed. Ik ben ook blij, hè? Want alles wat je wel hebt, is dat wanneer ouders een bericht sturen naar je toe, dan zie je duidelijk zeggen: hey, deze heeft iets gevraagd aan ChatGPT. Maar ja, dat mogen ze wel hoor. Voor mij maakt het niet uit. Ja, is het toegestaan? Mag het van de schoolleiding dat ze ChatGPT raadplegen? Die gebruiken het meestal. Ja. De leiding van de school. Nou, het is hun beste vriend, hè? Ja, dus eigenlijk, je hebt mensen die zeggen van, maar waarom moet je het zelf doen? Vraag aan chat. Maar nadeel, Ja. go je actiechat naar dat je hersenen kon lezen, dat je woorden gaat Ja. naar je ontwikkelen. Zeg, Wika, Dat is het. je doet het niet zelf. Je doet het niet zelf. Wat voor En je gedaan? If de make een boekverslag, dat de actie chat GPT, en dan, wat ze niet weten, wij docenten hebben zo'n app, het heet Chat Zero. Dat je poti aan werkstuk wanneer je met procent de teken voor AI
of voetchat. Je is meer procent. En dan... Ja, dus dat. En weet je, als je van aan schieven, even je zit na aan hij even schieven. Ja. Ja. Mio geef een Zielig, hè? voorbeeld toch? Mhm. Mi abi medestudenten die bijvoorbeeld nemen qua opdracht, denk je 8 aan 9. Maar die actie Mhm. erover sa attentamo bego dat dia sabi mo omdat die sa ne den schrijf no doen. Ja. Dat rade ube me contentamo da abego aba Marika dus wan buku wan vrouw Marika da anya buku abego aba ali de volle God ko taki do wan fo da gade vergeving. Dan mi barika na sanya so. Mi sabi van mijn chayen gota van dus mi doe vanuit misefi. En je vrouw schreef dat als je verschil tussen mij en de taalstudenten, ik heb het zo persoonlijk gemaakt. Mi haal mi Oh, ja. tentamen. Dus ik blijf heel dicht bij mezelf. Olo bijvoorbeeld, if mi make een verslag, bijvoorbeeld ABBA, meertaligheid, mi begin taki, dim bij bigasko, mi heb sabi Nederlands, Nederlands aan mijn moeder. Dus altijd mi begin aan mijn verhaal. Waardoor ik in mijn Mhm. kracht ben om taki voor de wansani. Mhm. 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 Maar Mika, als je dan doet dan actie taki, schrijf je zo'n sangimi. Maar dat famille go leli wan piki sanda. Ja, dus dat. Mhm. Je Mhm. mag gebruik je bijvoorbeeld voor je ideeën. Ko taki wan doen sani je actie voor ideeën, maar no mag do sangi. Doe het zelf. Mag do sangi. Mhm. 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 Ja. Maar sami ervaren ja zo wel. Alla sama sabi janya onderwijs. Ze nemen hun werk serieus. Ja. Ze nemen werk serieus. Ze doen het met passie, met liefde. Ja, Mhm. ja, Mhm. dat wel. Maar ja, zo even koya zo nee taki ja, is dat ding je vrouw sana bijvoorbeeld die biotaki. Mi dat nee weer meer dan als mapchere. De je vrouw jama Mhm. woko ya. Jama Oh. woko ya olo. Nee, dat Waar? gaat niet lukken. Mhm. Jama Mhm. woko ya. Nee. Ja, zo de je vrouw sana sai woko. Alles sama ma woko ya. Wist je bijvoorbeeld ja Mhm. kleuterleser je ma woko ya. Even die be Mhm. ja sana ibe lobby a woko. Die Ja. be ja Mhm. sana ibe abia passie voor je pipiki. Je woko ya Mhm. vrij. Maar even ja sana Echt. nee taki. Mi dat nego weer met een asmapje. Gosto maar ga zitten. Je hebt geen zorgen, maar ga buiten zitten. Ga naar buiten. Ja zo? Dat zijn de nieuwe ook, hoor. Ik ook. Maar ik hou er sowieso niet van om kinderen uit de klas te zetten. Ik zet nooit een kind uit de klas. Anders moet dat kind ver gegaan zijn. Nou, dan moet je echt misschien moet je me slaan. Maar Mhm. ik ga nooit een kind hoort Ja. niet op de gang. Hoort op alle tijden in de klas. Ja, Mhm. dat is mijn instelling hoor, als juf. Want ik zie Ja. ook andere mensen kinderen buiten zetten en zo. Maar dan ga ik zeggen van, nou, neem hem gewoon in de klas. Geef hem een andere plek op de gang. Of, ik bedoel, voor de klas of naast je of zo. Maar niet buiten de klas. Mhm. En, But, Bij, mhm. bij mij werken we met een escalatieladder, dus een systeem dat je bepaalde sansapi doet dat je schrijft in een bord eerste waarschuwing. Mhm. bij mij ook. Oké, dus bijvoorbeeld, want als een baka tweede waarschuwing, was een ballen in je klas of een bank was sani of een akkosi, dan mag Ja. je hem gelijk uitsturen. Dat je gaat teken een Oh. brief. Let je eens aan de middelschool school dat je gaat teken een brief naar conciërge. Mhm. Ik heb 5 jaar gaat teken een te laat briefje zo. Mhm. Dan gaat ik een briefje dan schrijven, bijvoorbeeld, zei de mek go eruit, dan passa precies, en va oudo in talici, bla bla bla. En aan bifi na later, dat ik kon dat weer voor een herstelgesprek, dat we met Ja. afspraken. Een soort van oefenformulier. Ja. Is dat de enige strafmaat die jullie toepassen hier? Uitsturen? Op klasniveau, op klasniveau moet je dat doen. Even Moet bijvoorbeeld, je als dat ik doen? in fetti, dan is het niet meer bij de docent, zeg maar. Nee, dat Daarna, is er geen leiding. formulier meer. Ja. Dan is het gelijk naar de leiding sturen. Juist. En zij hebben hun regels daar die ze toepassen. Ja.
Maar ik heb nooit zo heftig meegemaakt. Ameo wel, maar ik heb nooit zo heftig meegemaakt. Mm. Mm-mm. Kijk, Dus dat, gelukkig hoor. elke school heeft een andere, zeg maar, manier van werken. Ja, Bijvoorbeeld andere regels. klopt. Enkele de regels die maken ding aan de hand voor de visie. Alle school hebben een visie. Je sabi sanang, bijna sana hebben een schoolbestuur. En dat schoolbestuur teken je in dienst. Dat schoolbestuur is in de gewoon school. Maar Nederland, na school, er zijn wel schoolbesturen, maar als school in bepaalt, a directeur van school bepaalt van je ook. Klopt. Ja. En if a directeur vindt dat je in hij doet ook boom, a mag dat je a wan ook aan Ja. Mhm. Ja. Maar zo vaak zie je ook online dat Surinaamse leraren, Surinaamse docenten manieren zoeken om te verhuizen naar het buitenland om hier in het onderwijs les te komen geven. Ik weet dat de president en de minister van Buitenlandse Zaken, zeker de minister van Onderwijs van Suriname, deze vraag niet leuk gaan vinden. Want het liefst Nee. houden ze de leraren, de onderwijsgevenden daar. Maar bestaan er mogelijkheden voor ze om hier te komen? Hoe weten jullie dat het nog zou lukken? Want van tijd tot tijd is het iets makkelijker omdat de vraag groter is, maar dan heb je weer dat het dan weer moeilijk gaat. Zeker. Bekwame leerkrachten zijn altijd welkom hier. Want ik werkte vorig jaar met een dame. En zij is via Dit is Wijs een detacheringsbedrijf of ja, zoiets. Is ze naar hier gekomen. En ze heeft gelijk een huis gehad. Ze heeft alles gehad. En ja, ze geeft les in Almere. Mhm. Dus Sommige mensen het hebben ook kan. hun eigen geluk, hè? Ja, dus Ja. dat ook. Ja. En die sollicitatie heeft ze gezien in Suriname. Ze was in Suriname, ze heeft die sollicitatie online gezien en ze heeft gesolliciteerd. En het is er gelukt. Ja. En het is een dame, precies net als wij, een Bosniaanse dame. En ze zegt, ja, ik ben super blij voor haar. Echt. En ze doet het heel goed, hè? Ja. Ze doet het echt heel goed. Ja. Ik mag de naam zelf noemen, Mariska Joe. Het is echt topleerkracht. Ja. Ja. En dat zo Dus onderling, Surinaamse leerkrachten onderling hier, er moet wel een manier zijn toch dat je elkaar blijft poweren. hey, ik wil En, poweren zoveel mensen, Ameo en ik, niet normaal. Ja, omdat Ja. dingen kan je niet voor jezelf houden. Je moet het overdragen aan anderen. Zodat ze Ja. ook, weet je, Ja. want we zijn Surinamers, wie is Foutang? We zijn Surinamers bij Ja. elkaar. Ja. Wie gaat je helpen? Die Marokkaan gaat je niet helpen. Snap je? Die Surinamers, wij moeten een manier zoeken om elkaar te helpen hier zo. En het moet kunnen, het lukt. Dus, Ja. En iedereen kan hier komen werken, maar mi abi toestaan belangrijk. En de naaf Kosimi, mina taking, ik durf het te zeggen aan de Surinaamse leerkrachten. If een Surinaamse leerkracht wil komen naar Nederland, ik verzoek het alsjeblieft, investeer in je taalgebruik. En daarna ik go taki, fa je taki Nederlands vlot, want bika kiki, nagan vlot sama, maar me je hem sevi, maar je heb hem sevi, alsjeblieft. Omdat, mi meke wansa meepe, wan sama fuya, tegen me taki ja, de shiwan sollicitatie, kom binnen en zo, if na so de sama fusana, itaki slecht Nederlands. En wansa ni do, na sanang en dimbe woko nape, het was ook al zo. Surinaamse leerkrachten lezen weinig. ja. De moet lezen mo. De moet lezen mo. En voornamelijk de sama, die de je vrouwen kiki jabe mantakio lanchi. Make de go lazy. Make de go lazy. Ja. En tegenwoordig kun je gewoon online hulp zoeken om bijvoorbeeld je Nederlands te verbeteren. Of bijvoorbeeld door te lezen. En Sanje heb je akiki, dat denk ik zeg het expliciet omdat het me heeft geholpen hier in dit land. Ik schaam me er niet voor. Ik geef het zelf als voorbeeld. Dat ik in een klas, olumie tegen taki, mijn accent is anders. We kan je taki,
jij in Nederlands je alles maar want dat allofoon dat want dat je wan van je spreekt een woord uit. Me tegen dat ik me uitspraak over verschil omdat die meer want taalcultuur me abi. Samje doet me lezen een boek. Ik heb een woordenschat schrift. Alle de woorden zijn nog sabi je schrijven en je schrift. Zo blijf je up to date. Het is geen schande. Ga lezen. Go lezen. Hoor je boeken op na. Make je ta ontwikkel je CV. A jepi me, dus a kan jepi you. No go dat ja, ik kan het al. A woordenschat voor Nederland. En na zijn woordenschat voor Wanda. Asan die kan je bijvoorbeeld Karafas Asana, ja, zo na kan. Dat je berekent dat je zegt dat die. Olo mi kisi wan tekst wan lezen voor meketo. Nee, dat je over vodden man. Olo mi denki te mi kabo, mi denki te mi go, mi denki taki mi gado. Sana vodden. Olo mi no sabi sana vodden. Olo mi denki ko. Mi no alleen. Mi no mame tekst. Mi taki gado sana vodden. Ola piste do ka tenta, want a docent la fatay taki na yu wang. Ataki yu kisi wan 5-7, tawa 3 den kisi. Jeetje. Vodden man, dat want dat je wan mij go langs Jose bij Bokokosi, Olumino Sabi Sane. Sane, voor zijde, ik ben niet hier geboren en opgegroeid. Je begrijpt? Dus if you want to go naar Nederland, en ook een story mee naar realiteit. If you want to go naar Nederland, begin lazy. Begin lazy. Begin lukken aan voor Nederland. Je bent als een fotje. Yo, fotje. Hoe kom je zo als een fotje? Precies. Yes. Olo, fai do sabi dat. Boy, me mata, je sabi toch. Precies. Je ziet toch? Dus me bereiken dat ik me ga zeggen dat. Dus na soye shi den sani. Maar ja, ik kabalel yo. Ina ik kabalel dus de moeten lezen. Omdat het is een proces. Juist. Ja. Maar sommige begrijp je bij de opleiding naar Sanang, de ben verplicht voor lezen met boeken. Maar pakati make een examen je kabato, a lezen gwe. Mi se if je ben lezen maar Sanang. Maar tan lezen via sabi tan lezen. Dat is nou wang. En atasani, make de actie sama voor make wan bon CV giden. Ja. Make de investeer in je curriculum vitae voor de voorzien de solliciteer. Want je bepaalde CV, je actie heeft dat maar waarom? Ja. If iemand bij wat lange pruik of iemand bij wat die kozi, bij wat sama make je CV geven. Zoek wat sama jebi, investeer in je toekomst. Soms vinden mensen dat ik te hard praat, dat want dat ik me trap bepaalde samanitenen, maar het is de realiteit. Ik word heel vaak gevraagd om mensen te helpen, maar door me drukte mijn man soms. Maar me want tegen de dat ik investeer in nieuw taalgebruik en temi tak zo dat want ik no sabi tak in Nederlands. If you want to go naar Nederland, investeren in die taalgebruik. If you want to go naar Curaçao, investeren in die papiamento. Zodat te you kon te taki de piki na lafi olu jo lafu yo. Na sansami meke me jo lafu want ze vinden het zo raar. Wat is dat? Dus te investeren in dat voor je kon, dat je kan sabi taki, au mogo. Dat te, you denk je familie de kwetsbaar voor me, met dat taki luku, Nederlandse na mijn moedertaal je, mi leli ashiko, dus even make one fout, if je lafa shwiti, maar if je tegen me amobo, dan sabi taki me leli bunsani. Je moet het open, dus investeren in je ontwikkeling. En ik schaam me niet voor. Ja. Nee, mooi man, mooi man. Maar wat zijn jullie schooluren? De afgelopen 3 maanden was ik op Curaçao. Op VSBO-niveau bijvoorbeeld hebben ze daar les van 7:30 's morgens tot 2 uur 's middags. Hebben jullie hier ook van die lange uur? Trouwens, eigenlijk is het een uur langer dan in Suriname, toch? Maar bij jullie? Eigenlijk wel.
Nee, is eigenlijk korter dan Suriname. Want die kinderen mogen 8:30 naar binnen komen. En ze zijn er tot 2 uur. Oh, hier is het 8:30 tot 2 uur. Ja, 8:30 tot 2 uur. En HAVO Het VWO? hangt van de school af, want bij mij, wij hebben tot het 9e lesuur 3:15. Ja, dus dat is Ja, middelbaar. Ja. Ik ben op de basisschool. Mhm. Oh ja, ja. Ja. 4:15. Dat wil zeggen, Ja. ze hoeven geen huiswerk meer te maken. Want Hangt ik ben de ervan Nee, af. hele ze dag op maken school het. gebleven. Hangt ervan af. Wij beginnen 8:55. Dat na eerste lesuur. En laatste lesuur, 9e lesuur, 4:15. En if je hebt pech, Eindigt dan het. kan je hebben les aan laatste lesuur, 4:15. Vorige periode Het is wel, bijvoorbeeld, heb je les woensdag aan 4:15. is wel lang hoor. Ja, Zo. Maar ja, ook. Oké, maar die leerkrachten, die blijven op school tot je bent er tot 4:30 ja, eigenlijk. Dat is je reguliere tijd. Jij gaat om 2 uur nu weg of 3 uur. Nee, om 4:30. Dan mag je de school verlaten. ja. Dat geldt voor jullie beiden. Ja, Ja, behalve als je afspraak hebt, als je naar de dokter ja. moet of zo. Maar je ook van 8 Mhm. tot 5 eigenlijk aan jou. Dus Van 8 4:30. tot 5. Ja, 4:30 Kan je me, mogen we gaan, maar het is eigenlijk tot 5 uur. Maar 4:30 mogen wij al gaan. Dus ja, ik sprint weg, hè? kan je me Surinaamse leerkrachten voor me voorbereiden daarop? Die hier Ja, dus naartoe dat willen ook, hè? komen. Aha, dat is echt een dingetje. Ik vond het echt een dingetje hoor, Olu. Eerlijk. mhm, Ik vond het Mhm. echt een dingetje om 4:30 tot 5 uur te blijven. ja, Dan rij je naar huis, dan moet je misschien nog rijden naar huis. Daar is er file, want hier is verschrikkelijk met file. Dan ben je pas 6 uur thuis. ja, Nou, ja. Dus dat tegenwoordig is als wel je een zegt dingetje. buiten, Oluna past, ja, 5:30, 6 uur is door je zo bakken. En dat Oké. is in de winter heel erg, Ja, want in de winter ga je donker van huis en je komt weer donker thuis. ja, Mhm. ja. Je voelt je zo gevangen. Maar Mhm. En, Kan je depressief maken als je het niet gewend bent. ja, hmm, ja, het maakt je depressief. Ja. ja. En daarom Mhm. heb je elkaar om te praten, toch? En wat ik Ja, wil benadrukken, Olo, Surinaamse leerkrachten zijn bekwame leerkrachten. We zijn heel sterk, didactiek sterk. ja. En aan enige minpunt sami ervaar aan uit gesprekken samen bepaalde samai mee na a taalgebruik. Daarmee abin bakano taki. Taalgebruik wil niet zeggen dat je geen Nederlands kan spreken. Taalgebruik want Mhm. taki, je hebt een beperkte woordenschat voor Hollandse woorden, Nederlandse woorden. Dus Mhm. dat bedoel Mhm. ik. Laat me dat expliciet benadrukken. Ja? Mi gona wan sko toen geleden. Wan bestuur en de actie met taki. Wat nemen Surinaamse leerkrachten mee? Met tijd en taki pedagogisch didactisch handelen. We zijn heel sterk daarin. En passie Mhm. voor het werk. Creativiteit. We zijn heel goed in creativiteit. Ja. Dus sang de moet doen op een gebied voor ontwikkeling naar taalgebruik samitaki anga technologie, Dat moet je echt kennen, hè? computervaardigheden. Want je komt Computervaardigheden. op een school en je ziet een digibord. En Oh, dat is, ze geven ja, je de afstandsbediening van, van je digibord. En dan moet jij zelf gaan doen. Want ze verwachten niet dat je zegt van, oh, ik kan ik niet kan met het een niet. digibord werken. Ja, Nou, dat is een minpunt al, hè? Wat ja, is een digibord? Ja, een digibord wat ze gebruiken op Anton de Kom Universiteit daar. Weet je, een digitale bord. Geen krijtbordje, maar een digibord. Alles digitaal. Oh, ja. Die, ja. kin- die kinderen melden zichzelf 's morgens zelfs digitaal Zo. op het bord. Ja, ze klikken of ze aanwezig zijn. Dus Ja. dat. En je moet ook, kijk, het enige wat de school je gaat leren is, hoe kom je in de online omgeving? Ja, Maar alles moet je digitaal doen, presentie opnemen, rapporten invullen, dossier op nahouden, dat we kijken OPP, ja, OPP's. ja.
bijvoorbeeld de ontwikkeling voor een leerling. Alles moet je digitaal doen. En Die lessen die je per dag gaat geven, moet je elke ochtend wanneer je bent gekomen, daarom ben je 8 uur al op school. ja, En dan moet je ze op het digibord klaarzetten voor die ja, kinderen. ja, ja. Dus je lesvoorbereiding is ook Want elke digitaal. uitleg die je geeft, is digitaal. Je gaat het eerst klassikaal, digitaal met die kinderen doen. En Ja, dan gaan zij werken in hun schrift of in hun boek of op hun Chromebook zelf ook. ja, ja. Dus Dat is digitaal. wel een dingetje hoor. Dus Het is niet zeker, makkelijk. eigenlijk Microsoft Office, no? Office, ja. Een Office. pakket, tjanga PowerPoint, Excel, dem sabi 100%. Ja. Word, PowerPoint, Excel, ja, Excel. Excel. Ja. Ja, Ja. moeten ze zeker weten. Die naar 100%. Moet je zeker kennen. 100. Ja. Dus Anders kom je er niet door. computervaardigheden, belangrijk. En ik motiveer ze om gewoon te solliciteren. Dus eigenlijk even de Wisha woorden gaat de kaleling, present familie de saleling. Maar even de Ja. lezen no, awan voor ja, daar lopen ze vooruit. Dus Klopt. en a computervaardigheid, die moet doen. Ja, ja, a computervaardigheid. En tede kom je begin alsjeblieft. If je gonna was connectasa na my woko, ga niet doen alsof. Wisi no wani go moksi nanging, no go teke sama timali moding, no go moksi taki disi dati of zo, of is je familie ja zo 10 oktober in jullie familie mi sangwasko. Actie Irena. If one face Maar we kusana pasa ik dam ook. no we wan panyo fu so dam mino gwa o kwa de dati. Meer leli se fa cultuur. Inafu we cultureel. Maar ga geen negatieve dingen vertellen over Suriname, alsjeblieft. Nee. Ana Theo verteri negatief Susana, jo lobby of jo teke ya woko. Je moet gewoon Want echt weet je- blijven en de sabi precies tegen de echt. Want Dus- wie zijn nu schensen aangezicht? Oké dan. Ja Dat toch? bedoel ik. Olo, je woorden schatboek. Ja. Maar de zijn niet beleli toch dat je taki toch als hem leli je taki baka. Nee, maar echt. Heel echt, goed. snap je? Maar echt, als Andis nou een sansa karana mamu sabi. Je no kan de jij no antra kondre dat je de broko je egi kondre. Todo Dat kan karana niet. maar onderling dat kan je dat doen. Ja, Maar soms niet wanneer zijn je in de vreemde komt, dan zeg je allerlei negatieve dingen over waar je vandaan komt. Mensen kijken juist neer op jou. Ja, Ja toch? klopt. Want die denkt, je go seri des mafie, je go seri kondre. je geef een Dat voorbeeld. gaan we niet doen. Luko, mina idu san especie, maar mina wansa madi de trots tap samide. En suicide, if miman, wanta sa mama ook toe. Dus wan lees to, mi bevegt het bij bele. En die week mate isabi san, mi teke wan baki voor mi poti wan kwak. Mi poti wan kwak. Na sana toli mi ogi, sana toli. Mi poti wan piki so kwak. Mi teke wan mele ke poti ai wan ta sana. Mi gwe. Olu sabi sa sana je vrouw tegen me. No. Attacke, ze vindt het vies. Attacke, ik vind het vies. Olo mi poti da mi manito, mi tak da moet je zelf eten. Olo mi nyami kwak met melk met suiker, mi mekela mi pakket. Ja. De sama de, mi kan tegi de sama de san ai do. Omdat de no sabi, mi tegi de san ai do. Maar you die Als dan de sabi, sweetie dat je mo meke wan cornflakes sani, jij hoeft tegen. het niet te eten. Maar Maar oma voor- gaf nee. mij dat, hè. Ma kilo gaf mij dat. Dat was Oké. voor mij cornflakes. We kenden nog geen cornflakes. Oké, Is die oké. kwakka met melk. Precies zo met jou, vrouw, Of collega die die actie topo. misane. Neem tijd dat je ziet het als cornflakes. Met tijd dat je dit is ons hoofdvoedsel, zoals jullie aardappelen hier hebben. Dit is ons hoofdvoedsel. Kwak.
Ja. mhm. Dus zoals sama mi de. If me gwa woko mi boli wan sani voor me. Olo me chai mi nyanya. Isap sama de sota boy voor me. Dat is precies zo. Dat is een spang. If we sa vinden. Dat jij go ne woko. Het heeft niks te maken met niemand. Het gaat in mijn buik. Ja, Fijn toch? ja. Desa maar jan spruiten toch? De jan spruiten. De jan ala zo to santa. Ja, veel to no. Wat dat betreft. Wat? Ik doe. If once maar Chimia Holland. CV. Je ook die besabia sana. Ik doe niet onder voor niemand. En ik doe niet boven voor niemand. Ik ook hoor, ik ben gewoon hetzelfde. Maar Gewoon. dat zie je toch, Olu? Ik ben Afverschil gewoon na hetzelfde code na mo. gebleven. Ja, Ja. Maar is de en dat is kracht me van lele de piki jezelf. fomto. Ja. Precies. Gisteren heb ik mijn oude uniform van de Moria school gevonden. En ik heb het aangetrokken. Nou, precies hetzelfde, juf Irene hoor. Mhm. Precies hetzelfde. Het past me nog. Alles Ja, zit nog man. gewoon precies Mhm. hetzelfde. Ja. Ja, maak je Ja. een foto en je put het op Facebook. Mhm. Ja, man. No, no. Me fish with en mi abi no mi abi tu sana collega. En jo mi jo se vela sa mai luku. Abasa. We Ja. polo. Abasa Mhm. Oh, polo maar me dat is tijd wel de leuk. pikita. Ja. Ja, als oli mu actio. Mag ik je aanraken? Mm. Ja, man. Go bas sama piki zo, man. De kleuter dat Nee. je long kwayo. Die be ook de kleuter dat je de long kwayo. Maar ja, zo gewoon in actie taken voor ons maar de verdrietig. Mag ik je aanraken? Ja, mevrouw. Oké. Oh, die is maar zomaar. Ja, Olu, oké. Oké. Ja, man. Mhm. Mag ik je aanraken? Mooi, Ja, je mooi, Dat mag is het mooi. zien. verschil. Ja. Ja, dat is Want dat is ze wel hebben positief. privacy. Ja, ik denk dat het positief is. Dat mogen we best Ja. leren, toch? Op de Surinaamse Mhm. Ja. scholen en Mhm. de werkplaatsen. Ja. Ja, maar ook omgekeerd, als jullie vrouwen een man willen aanraken, toch een manspersoon, mag ik je aanraken? Welke man? Toch maar een leraar of of een jongen op school, want jij zit VWO, HAVO, dat is mooi. Bigi kabay, sabi? Ja? Ah. Mag ik je aanraken? Zomaar. Ja, toch? Is Je moet waar. dat eerst Is vragen. waar. Ja, Ja. maar ja. Ja. Je Maar moet vragen. Want het gaat om je privacy, hè? ja, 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 ja. toch? Niet Ja. alleen omgekeerd, toch? Mhm. Je moet vragen. Ja, je vraagt altijd. Standaard. Mhm. Mhm. Oh. Ja, actie. Ja, maar je kan je hier wel snel opbouwen. Wat bereik je als je hier les geeft in plaats van in Suriname blijft? Je Je kan weet veel opbouwen. meer. Je komt veel meer te weten. Mhm. En het systeem waarin je hier zo les geeft, is, ik ga niet zeggen dat het beter is dan Suriname, want wij hebben onze eigen ding daar zo, weet je. Maar hier hebben ze doen het echt met een grote vooruitblik, weet je. Mhm. Ze doen het voor, als ze een programma bijvoorbeeld kopen, een school koopt een programma, een lesprogramma, een lespakket, toch? Mhm. Ze kopen het heel programma. Dan doen ze het misschien voor de komende 10 jaren. Snap je? Mhm. Maar ook kijken ze van, gaat de technologie heel snel hier zo? Ja, gaat heel snel. Dan gaan we het niet voor 10 jaar kopen, maar dan kopen we het voor 5 jaar. En dan kijken we na die 5 jaar wat de situatie is. En dan verlengen we het. Of we stoppen het. Snap je? En we kopen een nieuwere versie. Dus dat. Je leert heel veel hier, ja. Ja. Je bent constant aan het leren. Soms heeft het wel een nadeel hoor, want je wordt er moe van. Ja. Mhm. En Snap je? Ja. Ja. En als je hier werkt, moet je blijven ontwikkelen. Je bent verplicht. Je moet. We hebben studiedagen waarbij mensen een heleboel dingen komen presenteren aan je als leerkracht. Ja. En je moet meegaan, want daarmee gaan we werken nou. Snap je? Je wordt getraind. Ja. Je bent verplicht. En kijk, Aini Sana toch? Sana abi full potentie.
Maar sa sanam do, sanam moet make gebruik van deskundigheid van de abi. Want mi sabi omens masai tiny sanang, de sabi omens sani, maar de sanama enke es trais de mi wan toli, wan sanang bedrijf, actie, wan Holland bedrijf, fu sende wan sama voor Holland, voor go train samanda. Da sama sande actie Holland ja, na wan sana sama, ne de actie intaki fu go na sana. Nya taki uso. Ne, nya taki ja, ze hebben iemand nodig. Ja, sama taki fu de some koni sama di ja sana poti fu mi. Dus de sanang mu investera in isaden abi. Koni sama lai en ja, zo we kayen professionele gesprekken. I me voor professionele gesprekken naar je collega's. Ayam jij in die klas, dat je denkt dat ja, ik doe het goed. Actie, fire doen. Fire moet doen. Mi ben zenden een bifi vorige week toch? Na deze mama actie Irene actie want daar zijn je vrouw. Omdat je abisama van nodig, natuurlijk je man, maar je hebt inzichten van nodig, omdat alle situatie heb je wat aanpak van nodig. Dus sana moet go investeer, hij de psycho, a psycho die de kota ki ume wasko, abi ome potentie. Alla de sama de kona wan, de forum wan team wan studiedag, wan de kota ki sko itapu 10 uur of kan de sko no jade de train de CV, you dati maini dati je train tawan, de doen samen. En ik heb ook iets hier gezien. Je mag bij elkaar in de klas gaan kijken. Ja. Weet je? Je mag gaan kijken hoe je... Bij ons is het verplicht. Ja, precies. Maar je mag wel uitkiezen bij wie je gaat, weet je. Ja. Dus dan ga je bij die persoon kijken hoe die persoon lesgeeft, weet je. Bijvoorbeeld een dagdeel tot de helft van de dag of zo. Dan blijf je daar en dan kijk je hoe ze alles doet, hoe ze de les geeft, hoe ze communiceert naar die kinderen toe en al dat soort dingen. Dus dat vind ik wel een positief hoor. Ja. Dat vind ik wel positief. En dat heb ik ook nog niet meegemaakt in Suriname. Mijn hele loopbaan daar heb ik dat niet meegemaakt. Snap je? Dus dat kunnen we wel even afkijken van hier. Ja, want dat kan je vinden dat je zei kolukumi les. Terwijl ja zo, a voorwaarde prene woko, we kan je naar pe collegiale consultatie. Teo goluku tawa les, inoma goluku na taki me goluku you men. Je goluku taki fight en samen teken. Ja. En Theo bespreken, toen je bespreken dat ik zag je dit doen en dit is niet goed, bla bla bla. No. Je doet ondersteun UCF. Ondersteun elkaar. Ja. En dat je wel moet zijn. Ik weet niet of dat echt gaat lukken in Suriname hoor. Maar ik sta er wel positief voor om het daar te introduceren. Ja. En zo moeten we van elkaar leren, toch? Eigenlijk is het een voordeel wanneer Surinaamse leerkrachten ook in het buitenland lesgeven. Op de een of andere manier zal die kennis terugvloeien naar Suriname. Of dat zal moeten gebeuren. Maar ik denk dat daarbij een rol is weggelegd voor de autoriteiten, het ministerie in Suriname. Ik heb niet dat ik geen positieve ervaring daarmee heb, maar je mag het aanbieden, maar Olisa nemen het niet. Ja, want ik kan me nog heugen, 5 jaar geleden, die ben ik was aan. Eigenlijk even ik bied aan het denken, die ik serieus. Ja, ik heb bijvoorbeeld vorige maand met de was aan meteen dat ik tegen me, even isco abi was aan van ik doe het zelf gratis. Terwijl die investering, ja, ik kan €100 vragen voor mijn kennis die me heb. Maar je biedt aan, maar je staat je samen naar je waardering. Misschien toe ook, toe bijvoorbeeld kan je me poten een flyer online. Op Facebook dat je me geeft zo'n training gratis. Bijvoorbeeld, me bij ons aan voor lezen, het belang van lezen. Dan je ziet dat je bepaalde samen je melding aan. Mia sabi even omdat je gratis. Maar alles is betaald, dan gaan ze niet betalen hoor.
Maar ze willen het niet grijpen. En me kan tegen den tak aan moment. Zo bijvoorbeeld je komt over taki. Meio. Kiki. Zou ko tegen me. Die be ja mooi wana die be longa so voor today. Zou ko tegen me. Zou koleni. A moment die je abia mindset na peto. Oli ya uleli. Maar mi wan tegen. Ja moment sa yo abia mindset voor me. Voor taki mi wan leli. Dai na iluku sama igen je luku sansa maugio. Te do ayoko meisje van mij zo. Jij tijd me was aan bijvoorbeeld Engels. Dat hij nee lelim van hem taki. Omdat hij me de open voor leli, omdat desman ik begrijp ons aan tak te leli te olu na you kennis je verbreed. Wist je was ama ulaf itaki wan leli fieng inom abitobi na you ontwikkeling. Ik kan actie van vraag 10 lezen en go om je ontwikkeling. Mensen moeten gaan investeren zonder te kijken naar wie leert me dat ding, wie geeft me het, wie gaat het doen. Ja. Een mindset is een mamu abi. Ik zie me al staan in een bedrijf in Suriname met bijvoorbeeld alleen mannen. Je lukt ik zei vrouw jou kotei, mijn vrouw ja die beta naar Dijkveld, en we gaan naar Fotogasco. Lukt zelfs met jij kon geven. Dus vanaf volgend schooljaar ga ik diensten aanbieden. Wel tegen betalen, misschien huiswerkbegeleiding en zo. Want ik heb bepaalde kennis die, ja, ik doe niks ermee en ik wil het graag delen. Maar mensen moeten zelf weten of ze het willen gebruiken of niet. Ik heb bijvoorbeeld Irene, ik coach en je kan abis zo'n probleem niet. En weet je na, genade. Metaki genade. Ik kan abis zo'n probleem, abjang zo'n probleem. Kijk wat zo'n probleem, abjang een piki. Even na leesprobleem, even na apiki na yaliki. Ik kan ze nengo na Irene. Of is een actie wan advies aan me. So attacke. Wan sai. En daarna ik go aba. A diploma sai do. I go aba. Nee. A techniek, a tactiek die je gebruikt. Ervaring toe toch? Ervaring toe toch? Ervaring is belangrijk toch? Als je die Surinaamse en die Nederlandse ervaring hebt. Ja. Bij elkaar genomen. Ja, daar heb je heel wat hoor. Daar heb je heel wat toch? Heel wat. Klopt. Ja. Dus laat mensen gebruik maken van kennis. Maar hoe kunnen mensen jullie volgen? Facebook. Mensen kunnen volgen. Ameo, Jokil. Winyoma. En dat isabi o te wini to te guau me feti te wini. Je vindt ja kouta a oorkonde, je vindt ja trofee, je weno. Mi feti die mi wini. Dus mi abi fute kanende. Ja. Tem mate cho weki toch? Pugwasko toch dat we zingen awini mi de. Awini mi de. Miawa winyoma awini mi de. Miawa winyoma awini mi de. In die overtuiging naar school gaan toch? Mensen hebben ook affirmations toch? Uitspreken, positiviteit uitspreken. Ja, juist. Als je jezelf moet inspreekt en met die mindset van huis gaat. Dan niemand jou breken. No was man, maar kon je taki no man. Niemand. Niemand kan je dat. Van zoals maar look om dat tijd ik taki. Hoe heet je zo win jou man? Hoe zo? Dus na positie die je kiest even te ola zo samen als je. Ja, precies. En zo zien die kinderen je ook hè. Precies. Je moet een voorbeeldfiguur, je moet een echte voorbeeldfiguur voor die kinderen zijn. Ja. En dan gaan ze je leuk vinden, dan gaan ze achter je lopen, dan gaan ze je volgen. Ze willen ook zijn als hoe je bent, snap je? Ja. En dan kan je je niet opstellen als een slachtoffer. Nee, zeker niet. Je bent een survivor. Want van survivors kunnen we leren toch? Yes. Ja. Begreep je? 100%. Ja. Slachtoffers moeten herstellen
Maar van survivors kunnen we leren. Mhm. Kunnen we leren. Yes, Mhm, dat is mhm. het. Dus Ja. Irene, kom jij Mhm. er dan aan toe om kennis te delen? Als iemand je zou contacten, je moet ook tijd hebben, hè, want hier hebben jullie net bijzonder druk hoor. Ja, maar je maakt tijd toch? Tijd moet je Mhm, maken. Mhm. mhm, Want je bent het weekend toch vrij? mhm, mhm. Weekend ben je vrij. Je kan gewoon iemand een uurtje iets uitleggen, iets delen met iemand, praten met iemand. Dat kan altijd. Ja, Dat nee, kan geweldig echt man. altijd. Mhm. Geweldig, Dus, geweldig. Gewoon, Hoe we zien kunnen jullie gewoon afspreken. afspreken? Hoe zien jullie jezelf? Wonen jullie na 20 jaar nog hier? Trouwens, eh hier werk je tot 67. Ja. hey, wil je het niet zo hardop zeggen? Het maakt me depressief. Niet zo hardop zeggen. Rustig aan. Nee, Olu, pesten mag niet, maar het is wel een feit. Het is wel zo. Snap je? Dus, Het Ja, is de want ik heb nog realiteit. 15 jaren te... Olu, ik ben zo oud al en ik heb nog 15 jaren te gaan. mhm, Kom op. mhm, Wat mhm. doen deze mensen? En ze willen het optrekken naar 70 jaar. Kom op. Is toch niet realistisch? Ja. Als bijvoorbeeld, als Suriname bereid was Mhm, om bijvoorbeeld me te betalen, Hm, dat ik mijn man doe mijn verplichtingen, ja, mhm. zou ik zeker voor Suriname gaan werken, al is het volgend jaar. echt hè? En voor Suriname maar pay me, omdat ja, zo je betaalt standaarden. Je betaalt ja, hier tussen de 800.000 euro en zo. Dus even Suriname pay je aan money, dat je die vaste lasten, ja. Dan kan ook gisana. Jullie gaan geen SAD's meer willen verdienen, man. Nee, maar Uh, ik denk het het moet niet. je vaste lasten kunnen betalen, maar dat zeg ik toch? Mhm, Bijvoorbeeld in Mapai vaste lasten, ja, zo je Mapai alles aan niet, want je go je happy. Is dat toch? Want mhm. alles gaat gewoon door. Mhm. Maar Kijk, wat je Ja. gaat krijgen, is dat je in Nederland nog doorlopende lasten hebt. precies, Doorlopende schulden, noem maar op, toch? juist. Want Ja, je Ja, leven is hierop afgestemd. Dus als je nu klopt. naar daar zou komen terug, dan moet ja, je betaald worden voor wat je daar doet. En ja, wat je hier nog, boy, ik Dat ken ga dat je niet. niet krijgen hoor. De realiteit zegt dat je dat niet gaat krijgen. Sorry. ja. Ja, We over een moeten ook paar jaren, realistisch naar dingen kijken. ja, wil ik Of het moet een wel, project zijn voor een ja, maandje als Suriname dat tijdens de wil, ben ik vakantie. wel beschikbaar om kennis te delen of zo. Ja, toch, als je een maandje vakantie hebt, kan je bij wijze van spreken gedurende die maand toch een project komen doen in Suriname. Hmm. Mhm. Het onderwijs faciliteert jullie. Er moet een manier zijn hoor, alle leerkrachten die we hebben in het buitenland, om Mhm. het onderwijssysteem in Suriname een boost te komen geven, toch? Ja, want weet je, ze betalen de, de mensen van hier om te gaan trainen om te werken met een methode terwijl we het kunnen. Dat Ja. kan heel hebben acties op Ja, die serie. ja. Ja, Is een manier. ja, Anderzijds ook kunnen ze ook om de zoveel tijd een Surinaamse leerkracht sturen voor bijscholing. Dan gaat die terug. Maar als je alleen maar mensen laat komen, in dit geval, jullie zijn Surinamers, dus jij Ja, gaat het met extra passie doen als je komt. ja, Maar zeker. het zou ook heel iemand anders kunnen zijn die ze zouden sturen, die helemaal geen affiniteit heeft met Suriname, om daar ja. kennis te komen overdragen. Ik Kan Ja. zie, goed zijn, maar ik weet niet of het altijd lukt. ik Ik zie weet niet het of het gaat al. werken. Mhm. Stel dat ze iemand naar Albina sturen om leerkrachten daar te gaan trainen over taalbeschouwing. Mm, Bijvoorbeeld een mm, nieuw taalbeleid. Wat doe je met mm. die mensen? Ja, je moet die Maar vertaalslag kunnen maken toch? En daar zouden jullie heel goed voor gebruikt kunnen worden. Ja, ja, precies. Want kijk, als je iemand van hier naar daar stuurt, niet Surinaams, toch? Dan Mhm. kunnen ze het ook ze kunnen het ook zien als iets van je breekt in hun cultuur, snap Mhm. je?
En je komt andere dingen doen. Weet je, controle en al dat soort dingen. En Surinamers zijn er echt, ze staan niet open daarvoor. Ja. Ze staan niet open daarvoor. Maar ik weet precies hoe ze ervoor staan. Dus ik weet precies hoe ik het zou moeten kunnen doen. Ja. Snap je? Mhm. Maar anderen niet hoor. Ik denk niet dat het gaat werken. Mm. Ze zien het meer als controle. En controle is voor hun weer, weet je, een soort taboe en vervelend. Ja. Vervelend. Ja. Ja. Ik wil om de zoveel tijd zo'n talk hebben met jullie. Begrijp je? Oh, dat is wel leuk. Ja, toch? Dat we die updates blijven brengen over hoe het eraan toe gaat, wat Suriname nog erbij kan leren. Ja. Begrijp ik? Ik snap wel dat. Maar hopelijk willen jullie dat ook vrijwillig doen. Weet je, spontaan dit soort dingen Zeker. vertellen. Mhm. En op die manier Zeker. zichtbaar blijven, snap je? Want we zijn jullie niet vergeten, Suriname is niet vergeten de leerkrachten die naar het buitenland zijn vertrokken. Zeker niet. Waarschijnlijk Maar wij niet om... zijn Suriname ook niet vergeten. Ja. Nee, toch? Dat kan gewoon niet. Nee. Ja. Ondanks jullie afgelegen werken hier. Dus jullie zijn niet. Dit zijn Rotterdam en Amsterdam. Hey, jullie hebben lef hoor. Wabi boemboe dik, ja, die. Maar ik heb wel lessen gegeven in Amsterdam hoor. In Amsterdam en Almere. Weet je. Van ulele lesanga koko lampo. Mi be abi 90 jaar die ook is stroom. Olu anga koko lampo mi leli les. Dat te mi luku no fasama be lafu mi. Pe mi de no. Dat mi taki ai. Efu mi mano be gimi a gelegenheid. Efa no be bibi ai ni mi. Pe mi be op dit idee. Dus dat. Dus wan oproep naar de ma. Anabi tobi fu a je vrouw etaki a piki fi don. A piki fi na meke huiswerk. No lasi hopo. No lasi bribi na yupchi. Tan yepi yupchi. En de leerkrachten mi wan taki ang autaki. U yepi den pikin ke faubi u yepi u egi pikin. If you want you piki ton wan data yepi ata piki fa ton data. If you want you piki ton wan skotu yepi ata piki meke asa godu wan sani ook to later. Omdat die anafu do notigiu, maar zolang a kom bunterek, na wasan die meke you feel trots. Dus meke u meke tengi de piki fu. U mak modo fa wani, maar de piki fu na nummer 1. De piki fu na nummer 1 en den pa meke de tekene pesi. A veiligheid belangrijk in een gezin. If you na nga mano demo, ano dat want taki non bit a geborgenheid en a veiligheid na yupche. Zorg dat je op de veilig. Zorg dat je de piki fi de boom. If one man no wani go look en picking, gantangi wa kosi mi na realiteit. If no wani dem pa go look de picking, dem paucha you wa lanti mek jabi recta po de picking. Omdat de piki hebben veiligheid van nodig, dat praat ik nu niet vanuit de moeder zijnde, maar vanuit een pedagoog, vanuit iemand die verantwoordelijkheid kent. Ja. Dempa abirek voor bescherm de piki. Om mijn piki misbruik no. Om mijn piki die dati. If ik denk dat ik wan zo dati ode. Dat wan sama teken piki zo. So laat de ouders uluku de piki voor. Vaders, staan jullie op. Doe boensani gi op ching. Kinderen hebben jullie nodig. Ja? Geef jullie niet op. Heel mooi. Uluku Heel de mooi. piki voor bagan tangi. Irene, heb jij ook een boodschap? If one sabi fa ungo omanga wan pikin fuwi, u kan benader olu, da olu e connect mo fawi. Ja, maar het is belangrijk. Het is belangrijk. Vaders, het is belangrijk. Jullie hebben een verdomd belangrijke taak. Ja. Vader-kindrelatie, nou wasani die moet bigi kon aini sana. De relaties moeten hersteld worden. En dan heb je toch weer via een mapati. Neem je positie. De kinderen hebben je nodig. Ze hebben de vaders nodig. Zeker. Ik heb ook een boodschap. En dat luidt zo. Maakt niet uit hoe oud je kind is. Dat is je kind. Amen. Snap je? Dat is het. Je mag
Je mag 30 jaar zijn. Dan kijk ik naar mijn eigen situatie. Mijn moeder en ik. Mijn moeder en ons. Weet je, we zijn met z'n drieën. 3 zusters. En mijn moeder. Mijn vader, die is er niet meer. Mijn moeder, die gaat altijd vechten voor haar kind. Altijd. Ja. Altijd, nog steeds. Net als wat ze deed vroeger. Stuurt ze nog altijd, elke maand stort ze €100 voor mij. Ik kan er zoveel zeggen, mama, doe het niet. Ik werk, ik ben al groot. Voor haar maakt het niet uit. Ja. Je bent haar kind en ze voelt zich verplicht. Ze voelt zich moeder genoeg om jou nog te steunen. Weet je? Dus die €100, die spaar ik elke maand. Weet je? Ik ga er niet bij, maar ik wil iets waardevols ermee doen. Omdat het vanuit een waardevol hart van mijn moeder komt. Ja. Dus maakt niet uit hoe oud je kind is. Geef je kind nog een knuffel. Weet je? Zeg nog lieve woorden tegen je Ja. kind. Dat is altijd fijn. Ik ervaar het vandaar. Ja, Sterke zeker. boodschappen. Ja. Zeker. Nee, sterke Ja? boodschappen. En wat Ja. massa en ook ik gezegd, nou een blessing, maar er is geen reden dat het niet goed zal gaan met je. 100% goed. En nou een reden nou dit dat je look je gezegd dan ik op unangayo. Yes, nou was aan sa gade waardeer. Ja. Daarom look hou ik je van die dit- filmpjes van je, Olu. Hoe je zo bezig bent met die je kinderen. ja. Oh, ik geniet ervan. Dankjewel. Ga door, Je bent een gekke vader, heel lekker gek. Jullie zien die dingen. Lekker gekke papa. Ja, man. Ga zo Nee, door, Olo, dankjewel. ga zo door. Ja, Dankjewel. is goed. Jullie ook Ik vond hoor. het een heel waardevol gesprek. Top. Dank Ja. voor jullie tijd. Dank voor die moeite. Dank voor die woorden. Dank voor die liefde. Dank voor die Surinaamse liefde. Want jullie houden van Suriname. Zeker weten, 100%. Overal waar er Surinamers zijn, kan men volgen. Begrijp je? Dus dit zal viraal gaan. Ik denk dat ik dit gesprek in delen ga brengen. Ja, maar want we het is moeten lang, dit wel hè? vaker doen. Ja. Het is lang. Maar we zullen dit There's wel no vaker doen. place. This is Mataki, there's no place like home. Like home. Ja, ik zal niet vragen wanneer zie ik jullie weer in Suriname op Irene, vakantie. doe of een zo. scène even. Taki een scène even, no. Ai, nee, ja, kijk even naar Olo. Put your slide af. Oh. Yo, chami gua foto? Eh, tamam, man, tem eu igual foto. Oh, gadu. Hey, jullie voeren me ver terug. Hoeveel jaren is die kino gemaakt, man? Ik voel het ook, hè? Ja. Irene, tak, wat je meisje voor mij komt, tak heb Olutaki problem. Hey, ik ga koken, doe. Tak wat je meisje voor mij komt. Wakimi. Echt, hè? Hey, maar weet je, bij toen we er naartoe reden, naar Moiwana reden, Ja. kunnen jullie je herinneren dat die bus een aantal keer een klapband kreeg? Ja. Zeker. Het was niet makkelijk. Ja, nou ben Het was niet makkelijk makkelijk, hoor. Ja, het was echt niet makkelijk. En het was echt een uitdaging. Ja, Het was een uitdaging. heel veel. Ja. Nee, maar sowieso ga ik in die comment sectie die link van die film ook weer zetten voor die mensen om te kijken. Heel goed. Ja. Aha. Het allerbeste zou ik zeggen aan deze Nederlandse vrouwen. Nou. Succes in Helmond en Utrecht. Ja, dat doen we zeker. Je hoeft je niet druk te maken. Oh, ik heb wat zon voor jullie gebracht. Wat zon. Ja, ik zit nu in de zon, kijk maar. Heel veel liefde hoor. Ik hou van jullie en laat dat zo blijven Ja. hoor.
We Yes. spreken elkaar heel gauw weer. Oké. Is Ja. goed. Hoor. Hey, dankjewel hè. Oké, beste. Ja, Oké. Ja. hetzelfde. Ja, Doei. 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 Taboe. Doei. Ja, doei. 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 Doei.